Ja, ben ik hier geboren op binnenavond. De tafel, wie is hier nu de tafel? Binnen de navel, label, maar ik ben nog label, label. Ja, ben ik hier geboren voor die bende. Binnen in de tafel, maar de mannen hadden weer in de tafel. Ja. De mannen van de duivel, de mannen van de duivel, mannen van de man en de mannen van de regering is de duivel. Weet je wat de label, maar Kerstwiel komt daar aan en komt terug. Komt terug. Kerstwiel komt altijd terug van de navel. Binnen van de navel en de binnen van de navel. De navel van de toren. Navel, waar iets aan die toren. Ik kan niet horen, wil ik je maar niet horen. Scherpenheuvel, kunnen we wel horen. Gisteren racisten en we saucissen. Maar er zitten mijn meeste saucissen. Negers zijn ook graag racistisch. Maar ze weten niet wat het is. Dat we zweek, glow. 1:13 is mijn tattoo. Ik kom eraan, want Kerstwiel komt aan. Na, ben een Superman aan. Daar met een so boy. Camping komt er ook bij zo. De man naar de woord zo. Maar BRG gaat eraan in de zomer. Ik weet niet wanneer niemand gaat open. De deur en de deur staat weer open. Ja. Oké. Magani zijn de boeven. Kunnen niet meer lekker, kunnen niet meer move. Ze blijven zelf de gasten, ze blijven moordenaars. Allemaal vrij laten. Ik ben gangsterwiel. Ja, maar nu is ik gangster zo. Allemaal zijn er weer, maar de binnen ook. We zijn allemaal binnen. Ja, maar we niet allemaal. Met de binnen niet overeen komen. Komen in coma, maar school. Of ik sta puur, coma in het ziekenhuis. Ja, maar de dame, je bent dood. Voor mij ben je licht, en je bent dood. Je hebt geen licht en je ziet geen straat. Lichten van een paal, maar licht gaat wel uit. Het is niet maar de paal, nee, het is gangster, je moet niet met in deze spelen. Ik weet maar de willen, maar ik wil dan die criminele gewillen. Gewillen zijn criminelen voor mij. Gewillen zijn criminelen voor mij. Daarom moet mijn gangster willen bij. Ik gangster komt terug aan de bij. Ik kom er weer omhoog in de bij. Met zijn rug en een bargang terug. Ik kom altijd aan worden met drugs. Deel maar weer. Handel vrouwen hoeren, oude beetje hoeren, willen en zijn de koeien, beetje vrije omslag te krijgen van de man. Deze man, we gaan in het land, jullie zijn allemaal verkracht allemaal. Yo, gangster.